Goedenavond allemaal. Hartelijk welkom op dit tweede webinar van het tweede seizoen van Kerk 2030. Lijm jij de barsten met genade? Wat een geweldige zin van het lied net, hè? En lijm jij de barsten van met genade? Best ingewikkeld en best moeilijk ook om dat in de praktijk te brengen. Er is geduld voor nodig, aandacht, misschien ook veel wijsheid. En gelukkig schrijft Jacobus, als je een gebrek aan wijsheid hebt, laten we daarvoor bidden. Ik stel voor dat we dat gaan doen voor deze avond en voor alles wat we mee gaan maken. Ik ga jullie voor. Heere grote God, lieve Vader, we komen voor uw troon neer. We loven en prijzen u. We danken u dat dat altijd kan. We danken u dat we tijdens dit webinar digitaal met elkaar verbonden zijn, maar ook verbonden zijn door de inhoud. Want we verlangen ernaar om meer en meer en keer op keer te vertrouwen op uw genade. In de wetenschap dat het al volbracht is. Dat we geliefde kinderen van u zijn. Dat het hier en nu al gebeurt. Maar ook met een perspectief van hoop. Dat het straks allemaal geweldig zal zijn. Wilt u zo ook deze avond met ons zijn. Met uw geest, ons leiden. Wilt u Esme de woorden geven die ze voorbereid heeft. En misschien nog veel meer geleid door uw geest. Wilt u de techniek geven dat alles goed mag gaan, zoals gepland. Wilt u ons zo met elkaar een mooie avond geven. Dit vragen we u in Jezus' naam. Amen. Nogmaals, welkom. Fijn dat jullie allemaal ingelogd zijn. We gaan het weer hebben over een webinar van een praktijk van Kerk 2030. En voor degenen die als eerste gelogd zijn, wat was dat ook alweer? Kerk 2030. En wat zijn dat ook alweer, die praktijken? Gaan we even terug naar 2017. Twintigers en dertigers, een stuk of 25, die bij elkaar kwamen en nadachten. Wat is nou primair als ik nadenk over kerk zijn? Want we zien zoveel secundaire zaken als je naar de kerk kijkt. Waar gaat het nou eigenlijk om? Wat zijn de primaire activiteiten van Christuskerk? En waar ze op uitkwamen, waren de volgende zes. Eerst begint het met Christus zien en daarna God ontmoeten. En vanuit Christus, die je dan hebt leren kennen, mag je vertrouwen op zijn genade. En vanuit die wetenschap toegewijd een heilig gaan leven. Die, wat we bronpraktijken zijn gaan noemen, geven dan de voeding om dat ook uit te delen. Uit te delen aan mensen om ons heen. Gods liefde doorgeven in communities, in gemeenschappen, in kleine groepen. Maar ook uitdelen aan de mensen die bij ons in de straat wonen, met wie we samenwerken, met wie we voetballen. En uiteindelijk willen we dat allemaal vanuit een dienstbare houding doen. Vorige maand hadden we Amandine Lene te gast. Zij sprak over Christus zien en God ontmoeten. En vandaag is onze gast Esme Wiegman. En zij leidt het thema Vertrouwen op de kracht van genade in. Esme, welkom. Dankjewel. Fijn dat je er bent. De mensen zullen je kennen van het feit dat je lid bent geweest van de Tweede Kamer. Volgens mij was dat van 2007 tot 2012 zo ongeveer. Ja. Kan je daar iets over vertellen, hoe je daar nu op terugkijkt? Ja, was een mooie tijd natuurlijk. Ja. Het is bizar eigenlijk om daar te werken. Hele intensieve werkweken. En ik maakte deel uit van de ChristenUnie-fractie. Ja, relatief kleine fractie natuurlijk. Dus ik had veel portefeuilles. Ja. Maar ik moet wel zeggen, in die periode ben ik echt van de zorg gaan houden. Ja. En toen heb ik ook wel de keuze gemaakt, als ik de Kamer uitga, dan wil ik heel graag de zorg in. En dat heb ik gedaan. En dat is ook de reden waarom je nou directeur bent van Valente. Ja. En ik kan me voorstellen dat niet iedereen weet wat voor organisatie dat is. Kan je daar iets over zeggen? Ja, ja. Ja. Nou, toen ik net de Tweede Kamer uitging, ik heb inmiddels op verschillende plekken in de zorg gewerkt. Op dit moment ben ik werkzaam bij Valente. En Valente is een branchevereniging waar organisaties lid van zijn die actief zijn op het terrein van maatschappelijke opvang, vrouwenopvang en beschermd wonen. Dus ik bevind me nu echt volop in het sociale domein, in de wereld van de aanpak van dakloosheid, aanpak van huiselijk geweld, maar ook goede zorg en begeleiding voor mensen met een langdurige psychische kwetsbaarheid. Dus dat is nu de plek waar ik ben. Oké, en daarnaast studeer je ook nog theologie? Ja. Ja, dus dat is een hele mooie combinatie, want ik werk dan 4 dagen. Tenminste, ik heb een contract getekend van 32 uur. Dat is wel spannend om dat een beetje ook binnen de perken te houden. Maar daarnaast doe ik dan deeltijds hbo-theologie in Zwolle, de plek waar ik woon, op de VIA Hogeschool.
Ik ben nu in mijn derde jaar en volop bezig met grote stage, onderzoek. Maar dat probeer ik ook een beetje te verbinden aan thema's van mijn werk. En uiteindelijk ook wel met mijn grootste drijfveer om de zorg in te gaan. En dat heeft te maken met aandacht voor zingeving in de zorg. Dus zo komen eigenlijk allerlei dingen bij elkaar. Mooi, en daar gaan we vanavond ook van profiteren. Ik hoop het. Dat grensvlak. Ja, ik hoop het. Ja, al die aspecten zullen wel terugkomen ook in mijn verhaal. Mooi, daar gaan we straks naar luisteren. We kijken nu eerst naar een introfilmpje op het thema. En daarna gaat Esmee van start. Goeie tijd. Op Insta is Bilal Wahib hartstikke populair. Duizenden volgers keken dan ook hoe hij gisteren samen met Oussama Ahmed live ging om wat te geinen met fans. Maar gisteravond gebeurde daar iets waar veel mensen boos over zijn. En wat volgens de politie zelfs hartstikke verboden en strafbaar is. Bij NPO Zapp en de omroep BNNVARA vinden ze het onacceptabel. Teenage Boss zal niet meer op tv of online te zien zijn. Ook Topnotch, het platenlabel van Wahib, zegt: we keuren zijn gedrag ten strengste af. Ze willen geen muziek meer met hem maken. Zullen we hem cancelen? Waarom? Leren jullie dat op de BNNVARA Academie? Iedereen cancelen die je niet bevalt. Wat je zaait, zul je ook oogsten. Dat leren we hier in deze moestuin. Maar het is ook een uitspraak die het heel goed doet in onze samenleving, waar een sterke afrekencultuur heerst. Als christenen zijn we vol van genade. Althans, dat zeggen we vaak over onszelf. We hebben zelf genade ontvangen en we weten ook, omdat we dat hebben ontvangen, dat we die genade ook hebben uit te delen. Maar lukt ons dat ook? En doen we dat ook werkelijk? Vertrouwen we nog op de kracht van genade? Het voelt soms wel prettig om mensen uit ons leven te bannen. We zullen het hen betaald zetten. En dat doen we ook onder het mom van gerechtigheid. Iemand die het moeilijk heeft, die willen we nog best helpen. En we zeggen dan ook, in dat helpen ontmoeten we Christus. Maar durven we ook iemand te omarmen die ons of een ander pijn heeft gedaan? Durven we zo ver te gaan? Als we nadenken over kerk zijn vandaag, dan doen we dat misschien ook wel een beetje met terughoudendheid. Dat je denkt, ik denk dat God het wel goed vindt dat ik mezelf een beetje bescherm en afscherm. Ik kan toch ook niet alles? Wat je zaait, zul je ook oogsten. Maar durven we te kijken naar de vrucht die we dragen? En hebben we ook oog voor de bittere vrucht die we misschien zien? De vrucht van zelfgenoegzaamheid, zelfredzaamheid. Of durven we te zaaien met nieuw zaad? Dat we dat zaad laten vallen in de vruchtbare bodem van Gods vergevende kracht van zijn genade. Dat we durven te vertrouwen op die helende kracht. Durven we tegen de wind in te zaaien en durven we ook mee te bewegen op de adem van Gods stem. Misschien is het eng. Maar misschien is het juist wel geruststellend om te beseffen dat God ons nooit zal afrekenen in de afrekencultuur waarin wij leven. Maar dat we kunnen vertrouwen op de kracht van genade. Ja, vertrouwen op de kracht van genade, dat is vanavond het hele mooie thema. Maar ik wil eigenlijk ook meteen maar gaan starten met de ingewikkelde kant van genade. En laat ik daar even een introductie op geven. En die introductie die wil ik even vooraf laten gaan met een voorbeeld waar ik laatst tegenaan liep. Ik maakte laatst kennis met een ambtenaar van het ministerie van Justitie en Veiligheid. Die man die was daar net gestart op een dossier. En hij was verantwoordelijk eigenlijk op het hele terrein van gevangenissen. Hè, dus detentie, hele gevangeniszorg, waaronder ook de forensische zorg. En forensische zorg, dan hebben we het over plekken waar mensen behalve straf krijgen, ook zorg ontvangen, omdat er toch iets aan de orde is op het terrein van de psychiatrie. Dus er is straf, maar er is ook zorg door een psychiater. En daarbij in die hele zorg, dat is vaak een heel traject, beginnend bij bijvoorbeeld een TBS in een forensische kliniek. En maar uiteindelijk dan gaat die zorg verder en kunnen mensen ook in een forensisch beschermd wonen setting terechtkomen. En in die setting wordt ook echt heel goed gekeken van ja, hoe is iemand nu en wat heeft iemand nodig om uiteindelijk ook weer die stap naar de maatschappij te maken. Zodat ze echt op termijn ook weer een zelfstandig bestaan kunnen hebben in die maatschappij. Nou, en deze ambtenaar die vroeg aan mij of het niet ingewikkeld was voor Valente als organisatie, maar ook alle organisaties die daarin werkzaam zijn, om zowel voor daders wat te betekenen als voor slachtoffers. Want eigenlijk beide worden begeleid en opgevangen. Ik had eigenlijk nooit zo over deze vraag nagedacht. En nou, dan ben je in gesprek en ik hoorde mezelf
een antwoord geven met iets over van ja, nee, we hebben natuurlijk allemaal diverse organisaties met diverse vormen van zorg. Daders en slachtoffers zitten niet allemaal bij elkaar in diezelfde setting. We hebben het over beschermd wonen, maar we hebben het ook over de vrouwenopvang. En in die vrouwenopvang is aandacht voor de slachtoffers, maar ook aandacht voor de daders. We werken systeemgericht. Daders zijn vaak zelf slachtoffers. Nou, kortom, dat werd mijn hele antwoord. Maar later zat ik nog eens aan dat gesprek terug te denken. En toen dacht ik, ja, ik ben natuurlijk niet alleen directeur van Valente, maar ik studeer ook theologie. Wat zegt dit nu eigenlijk, hè? Dat een ambtenaar het ingewikkeld vindt om er zowel voor daders als slachtoffers te zijn? En volgens mij raakt dit een heel belangrijk thema in onze samenleving. Dat we binnen de samenleving toch wel graag helder onderscheid maken. En mensen ook weten te labelen, dit zijn daders en dit zijn slachtoffers. En daders, die moeten gestraft worden. Liefst ook echt stevig gestraft. En slachtoffers, die hebben zorg nodig. En als je het hebt over een tweede kans voor daders, daar is erg weinig ruimte voor in onze samenleving. Het is eigenlijk wat de organisaties binnen Valente doen. Iets bieden op het terrein van straf en zorg. Dat heeft iets van genade in zich. Dus ik vind het wel heel erg mooi dat in mijn algemene organisatie Valente, dat ik daar heel veel van die christelijke waarden en heel veel genade terugzie in wat daar gebeurt. En daar ben ik natuurlijk heel erg enthousiast over. Maar nu, van de wereld van gevangenissen, forensisch beschermd wonen, aanpak huiselijk geweld, naar ons eigen leven. En ik ben eigenlijk wel heel erg benieuwd, in hoeverre zie je jezelf misschien als slachtoffer of als dader, of zie je jezelf als meer neutraal? Maar als je dan als neutraal ziet, wat betekent genade dan? En waarom zou je eigenlijk ook dan een hele avond gaan nadenken over genade en de kracht van genade? En om daar ook op te vertrouwen. Nou, als ik even me nu verplaats naar de kerk en hoe we over het algemeen binnen de kerk nadenken over genade, dan denk ik dat we over het algemeen denken goed zicht te hebben op zonde en genade. En want we zeggen, we zijn allemaal zondaren. We hebben allemaal Gods genade nodig en die genade is er dankzij zijn Zoon Jezus Christus, die plaatsvervangend voor ons stierf aan het kruis. Ja, goed gezegd, dat blijden we. Maar begrijpen we echt wat genade inhoudt, wat dat betekent en ook hoe groot Gods genade is? Nou, vorig jaar sprak Wilmer Blijdorp over de kracht van genade. Ik heb dat nog eens even teruggekeken. En ik vond heel indringend hoe hij ons meenam in het belang van een diep besef van je eigen kwaad. Dat je echt realiseert, zo, ja, zonde gaat heel diep. We hebben genade nodig. En we zijn ook heel erg blij en dankbaar. Hè? Als je dat ook persoonlijk kent, hebt ontvangen, dat ook ervaart in je leven. Nou, even nu een korte samenvatting even dat grote verhaal en het wat kleinere verhaal. Dan denk ik dat er twee elementen van genade te noemen zijn in de werkelijkheid van het leven. Volgens mij moet je stellen dat we allemaal dader en slachtoffer zijn. En dat we genade nodig hebben voor onze schuld. Maar ook voor onze schaamte en voor onze kwetsbaarheid. En we hebben ook allemaal heel hard die tweede kans nodig. Mooie dingen over genade. Maar genade is ook ingewikkeld. En dat realiseren we ons als we de woorden en de houding van Jezus heel diep ons laten inwerken. En ter voorbereiding op deze avond moest ik denken aan de gelijkenis van de verloren zoon. Die gelijkenis is natuurlijk echt een fantastisch verhaal over genade. De jongste zoon, een kind, hij verklaart zijn vader eigenlijk dood, gaat er met de erfenis vandoor, verbrast die. En dan aan het einde van het liedje, dan gaat hij terug naar huis. En onderweg naar huis, dan oefent hij zijn schuldbelijdenis. Ik zie dat helemaal voor me, hoe hij dat zeg maar zo in zijn gedachten repeteert. Maar dan komt hij thuis en in de omhelzing van zijn vader heeft hij niet eens de tijd om die schuld te belijden. Hij wordt overstelpt door liefde en genade. En genade levert ook feest op, want hij krijgt nieuwe kleding, schoenen aan zijn voeten, een ring aan de vinger. Het is feest. Maar dan die oudste zoon. Die heeft hier zo'n moeite mee. Is dit wel eerlijk? En waarom is er voor hem nooit een feestje gebouwd vanwege zijn trouwe inzet op het familiebedrijf? Eigenlijk de vraag, is genade wel eerlijk? Die echoot door dit verhaal heen. En ik kan de reactie van die oudste zoon eerlijk gezegd wel begrijpen. Ik zou denk ik zelf ook zo reageren. Genade voelt hier wel wat ongemakkelijk.
En tegelijkertijd realiseer ik me, hoe komt dat? Wat vind ik hier nu eigenlijk ongemakkelijk aan? Als je naar dit verhaal kijkt, kun je dan misschien ergens spreken over daders en slachtoffers? Kun je dat onderscheid trekken? Maar wie van die zoons is dan een dader en wie is slachtoffer? Hoe lopen die lijnen? En ligt het wel zo scherp? Eén ding wordt wel duidelijk. Beide zoons hebben eigenlijk geen idee hoe groot de genade van de vader is. Want één, die jongste, die hoopt eigenlijk met een taak als bediende nog net binnen te mogen komen met zijn belijdenis van schuld. En de ander, de oudste zoon, die zit niet te wachten op genade, maar hij verwacht een compliment. En naar beide zoons klinkt geen verwijt uit de mond van de vader, maar alleen maar liefde. En die vader zegt, het feest van genade, dat is voor jullie allebei. Beide zoons hebben te ontdekken hoe het leven in de nabijheid van de vader alles geeft wat ze nodig hebben. In dat leven is alles te vinden. Slachtoffers en daders. In de forensische zorg. In het huiselijk geweld. In de gelijkenis van lang geleden, van verteld door Jezus. Misschien staat het thema genade nog steeds wat ver van je af. Maar laat het nu eens dichterbij komen. Denk aan je familierelaties of aan je werkrelaties. Waar is genade voor jou lastig? Genade betekent ten diepste dat we iets toelaten van God wat niet makkelijk toe te laten is. Dus nog één keer terug naar die vraag die ik kreeg. Is het niet lastig om iets voor daders en slachtoffers te doen? Hoe zien we daderschap en slachtofferschap? Hoe ervaren we dat? Voelen we ons dader of slachtoffer? En hoe ervaren we dat? Zijn we blij met onze goede vader, zoals hij zichtbaar wordt in de gelijkenis? En zijn we blij met zijn genade? Dat iemand van je houdt, zonder dat je er wat voor hoeft te doen? Nou, dit zijn eigenlijk de vragen die ik maar eens even zo wil neerleggen ter afronding van dit eerste gedeelte. Dankjewel, Esme. En best veel vragen, zou ik zeggen. Wij gaan daar nu in kleine groepen gaan we erover doorpraten. En we hebben eigenlijk één samenvattende vraag. Ik zet hem even hierop. En die vraag is, zie en of ervaar jij soms zelf ook de lastige kant van genade? En hoe ziet dat er dan uit? Dus zie en of ervaar jij soms zelf ook de lastige kant van genade? En hoe ziet dat er dan uit? En dan kan je natuurlijk ook terugpakken naar de andere vragen die Esme stelde. Het gaat vanzelf. Je komt in een groepje van 5, 6, 7 personen. Het idee is dat één gelijk het gesprek gaat leiden. En dat één iemand anders een verslagje maakt. Wat dan aan het eind, na het eerste blokje, in de chat gezet wordt. Ik wens jullie een goede tijd. Ja, naar de lastige kant van genade gaan we nu de weg van vergeving op. En de kerk is de plek waar we genading en vergeving van God mogen ervaren. Persoonlijk, maar ook met elkaar. De kerk is ook de plek om genadig te zijn voor elkaar. Maar daarbij moeten we wel opletten niet al te makkelijk over vergeving te praten. Genade moet niet goedkoop worden. Vanuit de reformatie benadrukt werd genade alleen. Al lezend in het werk van de theoloog John Wesley spreekt me ook het responsieve karakter van genade aan. We zijn allemaal zondaren, we hebben allemaal enkel genade nodig. We kunnen het niet verdienen. Het ontvangen van genade vraagt wel om antwoord. En John Wesley legt de lat dan ook heel hoog waar het gaat om levensheiliging. Ook benadrukt hij het therapeutische karakter van genade. Salvation is healing, zegt hij. Nou, als we dit concreet willen maken in de kerk, in de onderlinge relatie, dan moet genade dus ook niet goedkoop worden. Het klinkt misschien gek, maar we moeten niet altijd te snel willen vergeven. Ik vind het heel erg pijnlijk om bijvoorbeeld te lezen hoe slachtoffers van incest vooral vergevend moeten zijn. Of bijvoorbeeld slachtoffers van de andere vormen van machtsmisbruik. Als je het dan hebt over genade en je moet vergeven, dan wordt het een verstikkende mantel van liefde die alles bedekt. Waar Wilmer vorig jaar benadrukte hoe belangrijk een helend biecht kan zijn, hebben we het in de kerk zijn ook aandacht nodig voor het onderscheid tussen schuld, schaamte en slachtofferschap. Want als we dat als kerk niet doen,
dan lopen we wel heel erg het risico ongenadig te gaan zijn. Genade is er voor schuldigen. Genade neemt schaamte weg. En het evangelie doet ook recht aan slachtoffers. Ja, dus eigenlijk dit zijn de drie elementen van het goede nieuws van het evangelie dat God recht doet. Dat gaat dus zowel over schuldigen als mensen die lijden onder schaamte, als slachtoffers. En dan is vergeving een proces waarbij de fases van dat proces in de praktijk soms wel wat door elkaar heen kunnen lopen. En ik heb het maar eventjes voor het gemak op een rij gezet om het te kunnen volgen. Want als je dan kijkt naar het proces wat een dader heeft te volgen qua stappen, dan begint dat ergens in een soort nulfase met iets van een vaag, misschien ook wel een heel concreet en stekend gevoel van schuld. Dat je ervaart, er is iets niet goed, er knaagt iets aan je geweten. Maar hoe en wat, dat is nog niet helemaal duidelijk. En ja, als je wil kun je die stem ook willens en wetens negeren. Het kan ook zijn dat allerlei andere stemmen te luid zijn, dat het dat geluid ook overstemt, die stem van je geweten. Maar dan begint eigenlijk heel concreet een soort eerste fase, namelijk dat gewetensonderzoek. Om dan te onderzoeken waar bestaat die schuld uit. Nou, daarna dan kan er berouw plaatsvinden, eigenlijk een soort vorm van bekering, waarin allerlei verdedigingslinies naar beneden worden gehaald. De verdedigingslinie van zelfrechtvaardiging, of dat je jezelf gaat verontschuldigen. Die twee dingen die worden opgeheven. Berouw mondt dan uit in schuldbelijdenis, dat het ook echt woorden krijgt, waarna dan vraag om vergeving kan volgen. Niet alleen aan God, maar ook aan het slachtoffer. En dan tot slot kan er iets van genoegdoening plaatsvinden. Ook dat draagt bij aan herstel. Dus dit zijn eigenlijk een aantal fases die je kunt aanwijzen waar het gaat om daderschap. Bij slachtoffers gaat het om hetzelfde proces, maar dan eigenlijk in omgekeerde volgorde. Bij een slachtoffer gaat het om dat eerst eens even heel goed onder ogen wordt gezien welke schade is aangericht. Vaak gebeurt dat onvoldoende. Is die schaamte ook zo groot om echt die schade onder ogen te zien? Dat is ontzettend belangrijk dat dat gebeurt. En dat er ook ruimte is voor rouw en verdriet over die schade en over wat er verloren is gegaan. Vervolgens is het ook heel erg belangrijk dat de schuld ook toegewezen kan worden. Heel vaak is bij het slachtoffers natuurlijk ook dat mensen ook de schuld bij zichzelf zoeken. Terwijl het zo belangrijk is dat die schuld heel concreet toegewezen kan worden. En dat er dan ruimte komt voor vergeving. En vergeving is in dat proces eigenlijk het loslaten van een recht op vergelding. En wat je zou kunnen zeggen, er is jou echt kwaad aangedaan. Je hebt recht op vergelding, dat vergolden wordt. Maar je laat dat los. En dat helpt ook enorm om uiteindelijk niet verbitterd te raken. En dan daarna, dan kan ook die fase van het aanvaarden van genoegdoening ook plaatsvinden. Dat ook ontvangen wordt van de kant van de dader. Nou, het heeft mij wel enorm geholpen om eigenlijk deze twee rijtjes eens een keer heel goed naast elkaar te zetten. En op het moment dat ik te maken had met de situatie van schuld, van een slachtoffer, om daarin goed een analyse te maken van wat er nodig is. En want eigenlijk het samenleven, om dat gestalte te geven, die genade en verzoening binnen de kerk, dat is een relationeel proces. En als je dan iets wil gaan herstellen aan een breuk, waar een breuk is, dan is analyse van die breuk nodig om echt even heel goed te kijken, maar wat is hier aan de hand? Om dan ook vervolgens goed te kunnen gaan kijken welke vorm van herstel nodig is. Ja, dus vergeving, het is een relationeel proces, een relationele weg. En als je dat realiseert, dan blijkt het kruis van Jezus ook die weg te weerspiegelen. En mensen die vragen ook wel eens aan mij waarom dat verhaal over die kruisiging? Waarom die hele ingewikkelde en gruwelijke weg? God had ook, bij wijze van spreken, een toverstaf kunnen gebruiken. Dat God gewoon zegt, op grond van mijn liefde en almacht zet ik een streep door alle zonde en schuld. Dat had hij dus echt gekund vanuit zijn almacht, maar hij doet het niet. Hij wil het ook niet. Hij wil de weg van relatie. En dat is eigenlijk een refrein wat steeds weer in de Bijbel terugkomt. Het begint al gewoon in Genesis, waarin God zegt, laat ons mensen maken. En daarop volgt er heel snel die vraag aan die eerste mensen, waar ben je? Het zijn dus woorden van God die hij spreekt in zijn relatie tot mensen. Gods weg is een relationeel proces.
En datzelfde zien we ook bij zijn zoon Jezus. Jezus is geboren in een gezin. Hij is mens geworden. Hij werd vriend. Hij werd leraar van leerlingen. Hij werd een heiland voor zieke mensen. Dat hele leven van Jezus, dat is een leven vol van relaties geweest. En dan hangt hij aan het kruis. En dan nog zie je dat leven van relaties bij hem terug. Want als hij aan dat kruis hangt, dan is dat ook een plek waar nog weer nieuwe relaties tot stand komen. Het allerbelangrijkste natuurlijk, de relatie tussen God en mensen komt tot stand dankzij Jezus. Maar Jezus zorgt ook voor nieuwe relaties tussen mensen onderling. Hij geeft een moeder een zoon en een zoon een moeder vanwege het sterven van hem. En als je dan die lijdensgeschiedenis leest, dan valt heel sterk op dat Jezus blijft kijken aan het kruis. Hij blijft kijken naar de man naast hem, de moordenaar. Hij kijkt naar zijn moeder, hij ziet zijn moeder, hij ziet Johannes. Hij ziet alle mensen die daar ook met hem spotten. En hij ziet het allemaal, hij blijft in contact. En als ik dan bij mezelf naga, hoe reageer ik zelf vaak op lijden? En volgens mij is dat ook heel erg menselijk. Dat we als mens het lastig vinden om het in het lijden uit te houden en in relatie te blijven staan. We hebben dan toch vaak wel de neiging om weg te kijken. En dat doet Jezus niet. Dus als we het hebben over het kruis, dan lopen we nog wel eens het risico om erg abstract te worden. Maar laten we het vooral gaan hebben over het feit dat Jezus zich liet kruisigen. Wat dat betekent, wat God daarin doet. Dat Jezus zich gaf. Want dat hij zich gaf op deze manier, dat is echt het allergrootste wat iemand ooit heeft kunnen doen. En dat is ook iets waarbij Satan moet hebben gedacht, ja, hier kan ik niet tegenop. Dit kan niet overtroffen worden. En zo brengt het kruis herstel in relatie tussen God en mensen. En langs die weg is er vergeving voor moordenaars en farizeeërs, voor hoeren en verdrietige moeders, voor bangerikken en wegduikers, voor helden en mensen die trouw blijven, voor jongste zonen en oudste zonen, voor jou, voor mij. En genade betekent dat je dit toelaat in je leven. Dat er is iemand is die van je houdt, zonder dat je wat voor hoeft te doen. Zo is God. Nou, voor mij persoonlijk is de betekenis van het kruis van de Heer Jezus door de jaren heen veel rijker en dieper geworden. Ik ben zelf groot geworden in een milieu waar de betekenis van het kruis echt, vooral echt de vergeving van zonde betekende. Dat werd altijd heel sterk benadrukt. Maar het kruis betekent ook bevrijding uit machten die gevangen houden en verbinding met recht en gerechtigheid. Tot zover het tweede gedeelte van deze avond. Mooi, dankjewel Esmee. En wij gaan weer in dezelfde groepen uiteen. En de vraag die nu centraal staat is, wat bedoelen wij eigenlijk met genade, vergeving en berouw? Wat bedoel ik met genade, vergeving en berouw? Probeer dat te duiden, probeer daar woorden aan te geven en daar met elkaar een beeld over te vormen. En dan zie ik jullie over een kleine 10 minuten weer terug. Ja, uiteindelijk het vertrouwen op de kracht van genade, om dat concreet te maken. Als we te maken hebben met schuld en slachtofferschap, dan speelt daarin vrijwel altijd ook schaamte een rol. En in situaties van schaamte is vertrouwen sowieso erg moeilijk, voor zowel daders als voor slachtoffers. Schaamte zien we bijvoorbeeld bij de jongste zoon in de gelijkenis. Ik vind zelf de tekeningen van Kees de Kort in de Kijkbijbel echt zo ontzettend mooi. Misschien heb je de Kijkbijbel thuis, nog ergens van kinderen of kleinkinderen, maar kijk nog eens even naar het verhaal van de verloren zoon en naar die prachtige tekeningen. Juist ook als we het hebben over schaamte is er de kracht van genade. De kracht van genade is weten, ervaren, voelen dat je door God aanvaard wordt, waardoor je ook jezelf kunt aanvaarden. Er zit in het christelijk geloof juist zo'n kracht, omdat het gaat over de ander. Het gaat over God, schepper, verzoener, die van gene zijde ons aanvaardt en liefheeft en vrijkoopt uit banden die ons beknellen. En die kracht is zo ontzettend groot, dat het ruimte en bodem geeft onder ons bestaan, zodat we op die basis onszelf ook kunnen aanvaarden. En dus die kern van aanvaarding is ontzettend belangrijk, maar het bijzonder is ook, hij is onvoorwaardelijk.
En dat is nou net ook de kern van genade. Die is onvoorwaardelijk. Nou, als je het dan hebt over Kerk 2030, zo'n oud begrip als genade, zo'n belangrijk thema. Ik hoop eigenlijk dat zo'n avond als deze ook ertoe leidt dat we dat begrip opnieuw gaan ontdekken. Het zijn hele oude vertrouwde bijbelgedeelten en termen die we gebruiken. Maar om echt na te denken en dat het ons ook stimuleert om te zoeken naar die kracht, die bron, die krachtbron voor vandaag de dag. Dat mensen zichzelf gaan aanvaarden, de waarde van hun leven ontdekken en ook leren leven omgaan met hun beperkingen. En wat ik dan heel erg mooi vind eigenlijk ook om te zien van als je deze begrippen zo vastpakt, dat schuld en slachtofferschap op het moment dat je het daarover hebt, ja, dat leidt ertoe dat je eigenlijk steeds heel erg aan het terugblikken bent in het verleden. Daar identificeer je jezelf mee. Maar als je het hebt over genade, genade opent eigenlijk een deur naar de toekomst. Een toekomst van hoop. Dus eigenlijk zit je daar op een scharnierpunt met genade. Nou, wie ervaren heeft hoe groot Gods liefde is, als je zelf hebt ervaren hoe groot die liefde is, dan kun je ook meer vergeven. Vertrouwend op de kracht van genade kunnen we dankzij de transformerende kracht van Gods geest bloeien in waarheid, goedheid en schoonheid, waarbij we gericht zijn op een leven lang vruchtbaar leven. Ja, eigenlijk die lange termijn, dat is ook ontzettend belangrijk. Dat we niet voortdurend op zoek zijn naar korte termijn spektakel en de issues die er zijn. Maar eigenlijk die lange termijn op die groei, dat we daarop gericht zijn. En dan denk ik ook aan Galaten 5, waar het gaat over de vrucht van de geest. En die vrucht van de geest die komt ook voort uit die transformatie van ons karakter en van ons denken. Ik zou het graag heel persoonlijk willen maken. Hoe ik zelf ook de kracht van genade heb ervaren. En dat was vorig jaar. In de laatste maanden van zijn leven, toen mijn vader ongeneeslijk ziek was, toen heeft hij aan mij vergeving gevraagd voor zijn schuld. De schade die hij had aangebracht door zijn verslaving. Dat was een heel bijzonder moment. En ik merkte ook, omdat hij vergeving vroeg op dat moment, na het belijden van schuld en tonen van berouw, pas daardoor en op dat moment kon ik ook vergeven. En ik heb toen echt de kracht van genade ervaren. Om zelf genade te ontvangen. Om genadig te kunnen zijn. En toen realiseer ik me ook. Zonder vergeving is er eigenlijk ook geen leven mogelijk. Omdat we, ja, als we voortdurend blijven in die rol van dader of van slachtoffer. Ja, dan loop je gewoon vast in de ondraaglijkheid van schuld. Dus ik heb echt ervaren. Langs die weg van vergeving kreeg ik vrijheid terug. Want ik kon loslaten. Vergeving zet je identiteit vrij. Nou, ik merk ook echt, doordat dat heeft kunnen plaatsvinden, heb ik ook goed afscheid kunnen nemen van mijn vader. En het drukt het ook niet meer op mij, dat verleden, omdat ik ben vrijgezet door die vergeving. En ik zag in de chat dat er ook een vraag was van, is er ergens ook een grens tussen genade geven en recht doen? Nou, ik denk dat het ontzettend belangrijk is ook om wel te realiseren van, wanneer kun je ook genade geven, dat wel dus iets aan vooraf moet gaan van iets van erkenning en belijden van schuld. En dat eigenlijk dat recht doen, dat wel die beide zaken raakt. Dat die beide zaken benoemd worden. Dus ja, is er een grens tussen genade geven en recht doen? Ik denk dat het heel erg belangrijk is om in de gaten te houden dat je pas genade kunt geven. Op het moment dat er ook schuld wordt beleden. En dat er ook iets van berouw ook zichtbaar wordt. Ik weet niet precies wat de aanleiding was voor degene die deze vraag in de chat heeft gezet. Maar ik denk dat het ook ontzettend belangrijk is om op het moment dat het echt om hele ernstige vormen van schade die worden toegebracht of zijn toegebracht. Dat er ook altijd wel een goede professionele inschatting ook nodig is om te kijken van in hoeverre is er sprake van een situatie die toch blijvend onveilig is. En waar je dus wel echt structureel in hebt in te grijpen. Dan denk ik echt wel aan situaties bijvoorbeeld van huiselijk geweld. Dan is het heel fijn als bijvoorbeeld een dader daarin wel iets van schuld beleidt. Maar als dat patroon van geweld steeds toch weer terugkomt, ja, dan is die de veiligheid van de partner of van de kinderen natuurlijk wel permanent in gevaar. Dus nee, laten we die twee dingen wel in de gaten houden. Ik wil graag gaan afsluiten en ik wil daarmee terug naar het begin. Namelijk naar die vraag, is het niet moeilijk om er voor daders en slachtoffers te zijn? Ja, dat is eigenlijk heel erg moeilijk.
Want ik zelf loop voortdurend vast in alle schuld en ellende die ik tegenkom in mijn persoonlijke leven, in deze wereld. En ik loop er ook helemaal op stuk als ik voortdurend moet gaan beoordelen wie dader is of wie slachtoffer is. Ik hoorde laatst nog op mijn werk echt een afschuwelijk verhaal van een zoon die leed aan schizofrenie. Die zijn moeder, die werkzaam was in de langdurige psychiatrie, dat hij die had neergestoken. Verschrikkelijk, verschrikkelijk. Hier een dader die tegelijkertijd ook slachtoffer was en leed onder een afschuwelijke aandoening. Dus wat ik heel erg realiseer, en ik hoop dat jullie dat ook met mij meemaken deze avond, dat licht van het evangelie, dat we dat zo nodig hebben, dat voortdurend schijnt op al mijn oordelen en op al mijn vooroordelen. En dat ik ook voortdurend weer ontdek dat ik hartstikke blind ben. En dat ik elke dag heb te putten uit een reservoir van goedheid. En dat begrip, een reservoir van goedheid, dat is een begrip wat de schrijfster Marilyn Robinson gebruikt. In een interview in de Groene Amsterdammer zegt ze: ik kan mij van God geen voorstelling maken. Ik ga ervan uit dat ik verbaasd zal zijn als ik hem tref. De enige omschrijving van God die ik kan bedenken luidt: genade. Genade. Amazing grace. Laten we naar dat lied gaan luisteren in een wat bijzondere versie, waarin ook oud-president Obama spreekt. Het wordt niet ondertiteld, maar ik denk dat de tekst voor zich spreekt. He knew that the path of grace involves an open mind, but more importantly, an open heart. That's what I felt this week, an open heart. That more than any particular policy or analysis is what's called upon right now, I think. Yeah. What a friend of mine, the writer Marilyn Robinson, calls that reservoir of goodness beyond and of another kind, that we are able to do each other in the ordinary cause of things. That reservoir of goodness. Mm-hmm. If we can find that grace, uh-huh, anything is possible. Yeah. If we can tap that grace, uh-huh, everything can change. All right. Amazing grace. Uh-huh. Amazing grace. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Clementa Pinckney found that grace. Cynthia Hurd found that grace. Susie Jackson found that grace. Ethel Lance found that grace. The Payne Middleton doctor found that grace. Tywanza Sanders found that grace. Daniel L. Simmons Sr. found that grace. Sharonda Coleman Singleton found that grace. Myra Thompson found that grace. Through the example of their lives, they've now passed it on to us. May we find ourselves worthy of that precious
an extraordinary gift. As long as our lives endure. May grace now lead them home. May God continue to shed his grace on the United States of America. Ja, daar word ik in ieder geval wel stil van. En veel van jullie met mij, zag ik op de tv. Amazing Grace, als een van de machtigste mannen van de wereld, dat was hij toen, hè, dit zo gaat zingen op een begrafenisdienst. Het zou mooi zijn als we iets van die cultuur van genade in onze eigen kerk, gewoon heel dichtbij, in onze plaatselijke kerk hebben. En daar, die vraag staat centraal tijdens de laatste breakout, de laatste kleine groep. Hoe kunnen we binnen onze eigen kerk zo'n cultuur van genade, hoe kunnen we dat creëren, laten ontstaan? Praat er eens over door en kijk eens wat dat oplevert. Tot zo. Welkom terug allemaal. Fijn dat jullie er weer allemaal zijn. En dit was meestal te kort, dus dat zal nu ook niet anders zijn. En we zoeken naar een oplossing hoe het gesprek dan voortgezet kan worden met jullie. Maar misschien is het belangrijkste dat het gesprek voortgezet wordt met jullie gemeenteleden. En de andere notulisten nog één keer de vraag om het even in de chat te zetten. Dat lezen we daar straks nog even mee. En dan, terwijl dat gebeurt, kan ik even nog iets kort vertellen over Kerk 2030 zelf. Jullie weten, het is een kerkvernieuwingsbeweging van plaatselijke kerken, voor plaatselijke kerken. En we willen graag dat we als kerken en daarbinnen de kerk, de gemeenteleden in beweging komen. En dat kan op dit moment al op 4 manieren. De boekjes kennen jullie inmiddels. Geloven duur samen, waarin die 6 praktijkvelden die ontdekt zijn door 20ers en 30ers beschreven staan. Het tweede boekje, waar deze webinars allemaal over gaan, De Kerk als Oefenplaats. Je kunt ze beide downloaden vanaf de website. En dat geeft meestal heel veel aandacht voor gesprekken als je dat met in je kring of in andere praatgroepen met elkaar in je eigen gemeente bespreekt. De tweede niveau van betrokkenheid is, zijn deze webinars waar jullie op ingeschreven hebben. En daar hebben we er nu 2 van gehad. Er volgen er nog 5. Op de website staan exacte data en ook degene die dat inleiden. Dan is het derde niveau is het GLOW-traject. Het geloof, leer en ontwikkeltraject. Aanstaande vrijdag start het eerste traject. Daar zijn we erg blij mee. Vanwege corona moesten we dat elke keer uitstellen. Omdat het ook een fysieke aanwezigheid vraagt van 12 gemeenteteams. 12 teams uit kerken, plaatselijke kerken. Die zich laten vertegenwoordigen door 2 kerkraadsleden en 2 gemeenteleden. Om met elkaar 2 jaar lang op te trekken. Om na te denken van jongens, wat doet deze praktijk nou in onze gemeente? En op welke manier kunnen we daar aandacht aan geven? En tenslotte, het intensiefste niveau is dat je binnen je eigen plaatselijke kerk zo'n GLOW-traject start. En dat wordt gevolgd door de academische werkplaats. En de academische werkplaats is eigenlijk een leren- en ontwikkeltraject wat gefaciliteerd wordt inhoudelijk vanuit de Theologische Universiteit Kampen. Hoogleraar Hans Schaefer, hoogleraar praktische theologie, is daar inhoudelijk verantwoordelijk voor. En we hebben daar onderzoekers op die dan de handelingen van kerken volgt. En het is de bedoeling om dat de opbrengsten van die onderzoeken uiteindelijk ook weer uitmonden in mooie vierkante boekjes die we dan weer kunnen gebruiken voor webinars of zelf te lezen. Dat hele verhaal is allemaal nog in de ontwikkeling. We zijn echt nog steeds aan het bouwen. Dus als jullie feedback hebben op wat we aan het doen zijn, dan ontvangen we dat graag. Dat kan via de chat, dat kan via de mail. Je kan ook bellen. Een aantal telefoonnummers staan bekend op de website. En op die manier proberen we echt een beweging van kerken voor kerken te zijn. Even iets over volgende maand, het volgende webinar. Het volgende webinar is toegewijd aan heilig leven. Het is de laatste van de 3 bronpraktijken. De eerste was Christus zien, God ontmoeten. Vandaag hadden we vertrouwen op de kracht van genade. En als je daar meer en meer van gaat doen, dan wil je niet anders dan toegewijd aan heilig leven. We gaan dat doen aan de hand van dit boek. Het is het boek van Arnold Huygen. Hij heeft een mooi boek geschreven over Maria, icoon van genade. En hij gaat in op vragen als, wat heeft Maria te maken met het ontstaan van de kerk? En op welke manier was Maria lid? Misschien ook wel het beeld van de kerk.
En wat kunnen we leren van haar toegewijde en heilige leven aan Christus voor onze toewijding en ons heilig leven in en met de kerk van Christus. Dat over een maand. En Arnold heeft er ook nog een filmpje voor opgenomen, dus daar gaan we nu even bekijken. Het webinar van 29 november gaat over toewijding. En dan specifiek over Maria als voorbeeld van toewijding. Dan sta ik hier in mijn tuin en je zou je kunnen afvragen, ja, is hier nou zo heel veel toewijding te zien? Als ik me niet aan die tuin had toegewijd, dan had je het zeker gezien. Je moet het bijhouden en zo is dit het christelijke leven ook. Toewijding aan God, dat is niet altijd dat je leven er geweldig mooi uitziet, maar het is wel dat je het allemaal van God moet hebben. Maria is het grote voorbeeld daarvan. Zij verklaart zich compleet afhankelijk van God en ze laat God aan haar handelen. Hij mag zeggen wie zij is. Ik hoop u en jou te zien. Oké, nou en ik zou zeggen, als je je nog niet opgegeven hebt, geef je op. 29 november zien we elkaar dan weer op deze manier. Aan het begin bij de poll benoemde ik al dat we hier met ongeveer 90% 40-plussers zitten en 10% 40-minners. Terwijl die praktijken toch door 20'ers en 30'ers bedacht zijn. Dus we hebben als team hebben we nagedacht hoe kunnen we die jongvolwassenen toch meer onder de aandacht brengen van waar we mee bezig zijn. Nou, niet via dit soort webinars, daar gaan ze niet voor. Maar we hebben wel een aparte pagina op onze website gemaakt, www.kerk2030.nl, met hashtag ik ga. En dat gaat over ik ga weer naar de kerk. Of ik ga niet meer naar de kerk, na corona. Iedereen kan daar een poll voor invullen, met reden waarom je weer wel of waarom je niet naar de kerk gaat. En misschien nog belangrijker, daaronder staan minimaal 6 filmpjes, en er komen er nog een aantal bij, waarin jongvolwassenen vertellen waarom ze wel of waarom ze niet naar de kerk gaan. En ik zou jullie willen vragen om mensen die in die leeftijdscategorie vallen, die jullie kennen, om hen te wijzen op deze pagina, zodat ze op hun eigen manier invulling kunnen geven aan het kerk zijn vandaag en daar ook wat guidance in kunnen krijgen vanuit die 6 praktijken die 20'ers en 30'ers ontdekt hebben. Dus www.kerk2030.nl, hashtag ik ga. En nou, je kan zelf die filmpjes ook bekijken. Het is de moeite waard. Dan nog een laatste punt voordat we echt gaan afsluiten. En dat is de financiën. Alles wat we doen is in principe gratis, maar niet waardeloos. Het heeft wel waarde, het kost ook geld. Dus als jullie middelen ter beschikking hebben om daaraan bij te dragen, dan worden we er heel blij van. Hier is een QR-code. Als je die scant, kom je gelijk op de betaallink. Die is al voor ingevuld met 5 euro. Nou, als je dat nou eigenlijk een beetje te veel is, dan kan je dat ook verlagen. Tot zelfs een cent heb ik ontdekt toen ik het testte. Als je denkt van nou, ik vind het wel meer waard, mag je hem ook verhogen. En de vorige keer werd er ook gul gegeven, dus hartelijk dank daarvoor. En kijk maar wat jullie kunnen bijdragen. Hij staat er nog. Ja, dan tenslotte. We sluiten altijd af met een reflectieve vraag. Een vraag om zelf over na te denken, maar ook om ons mee te geven. En de vraag is iets anders dan andere keren. Het is namelijk van wat je vandaag meegemaakt hebt, wat je vandaag besproken hebt. En er kwamen heel veel mooie zaken voorbij in de chat. Dus lees dat straks nog even als we helemaal klaar zijn. Maar wat ga je nou zelf meenemen van dit webinar naar je eigen lokale kerk? Waar ga je nu zondag als je een dienst gehad hebt en je drinkt koffie en je hebt de preek besproken, waar ga je het dan over hebben? Of als je morgen iemand bij de supermarkt tegenkomt, waar ga je het dan over hebben? Wat neem je mee van dit webinar naar je eigen praktijk? Die mogen jullie straks invullen als we het slotlied gaan inschieten. Maar voordat we dat gaan doen, krijgt Esmee nog 1 keer het woord. En Esmee, wil ik jou vragen om nog wat laatste woorden te zeggen en met ons af te sluiten in gebed. Ja, dat wil ik graag doen. Ik vond het zelf een mooie avond, ja, om voor te bereiden, maar ook om met jullie te hebben. En ik zag ook ontzettend mooie dingen ook al in de chat langskomen. Eigenlijk één hele belangrijke vraag die wel echt bij mij binnenkwam, dat was die vraag van, wil je voor vergeving eerst iets hebben? En ik begrijp die vraag wel,
Maar tegelijkertijd zag ik in de chat ook wel hele mooie dingen ook langskomen. En dat was eigenlijk van ja, laten we heel goed opletten dat we die woorden als schuld en genade en vergeving en genoegdoening, dat we die niet heel nauw vastzetten in zeg maar een soort juridisch jargon. En misschien hebben we ook wel die neiging als gereformeerde, als reformatorische wel, om eigenlijk heel juridisch op deze manier ook naar het offer van Jezus te kijken en wat het ook betekent, om dat heel strikt te hebben. Maar eigenlijk zijn dit woorden waarvan je zegt, gebruik deze woorden vooral in het zoeken van ruimte. En misschien helpt het ook als je veel meer een beelddenker bent, om nog even terug te gaan naar die filmpjes die rondom dit webinar zijn gemaakt van die moestuin. Dat eigenlijk genade, vergeving, schuld, genoegdoening, dat veel meer begrippen zijn waarvan je zegt, ga daarmee aan de slag in zo'n tuin. Maak ruimte om te zaaien. Maak ruimte voor groei. En hou ook rekening met de weerbarstigheden die je in dat hele proces kunt tegenkomen. Van rotsen en stenen en onkruid wat je weg moet halen om eigenlijk die groei te bevorderen. En dus die oproep zou ik echt vooral willen doen. En ik vond het ook ontzettend mooi om in de chat te zien dat iemand ook wel zegt, vergeving is zo goed voor alle aspecten van het leven. Ja, dus inderdaad, als er soms geen, ja, soms situaties zijn dat je zegt, ik denk even aan de situatie van mijn vader. Ja, stel je voor, hij was overleden zonder dat hij schuld had beleden en dat ik had kunnen vergeven. Ik denk dat ik dan nog de genade van God had ervaren die mij troost. Ook met die onuitgesproken dingen. Maar laten we vooral vergeving koesteren, omdat het zoveel ruimte kan bieden en dat het zo helend is op al die aspecten van het leven. Dus dat zou ik heel graag nog aan jullie willen meegeven, maar ook heel veel zegen zou ik jullie willen toewensen in die weerbarstige praktijk van gelovigen zijn, actief in de kerk zijn, daar ook een functie te hebben om op die manier te zaaien en te snoeien. Laten we met elkaar deze avond afsluiten met het gebed. Dank u wel, trouwe Vader. Wat bent u een goede Vader, zo oneindig goed. En als we denken aan die gelijkenis van die oudste zoon en die jongste zoon, en we zien onszelf terug in een van die zonen of in beide zonen, dan kunnen we alleen maar zeggen dat we overweldigd worden door uw genade. Genade die ons de mond snoert soms. Op het moment dat we kritisch zijn of als we gebukt gaan onder schuld. Dank u wel voor die grote genade die nog zoveel groter is dan wij bedenken kunnen. En die ook zoveel groter is dan de schuld en de zonde en de kwetsbaarheid en de schaamte die wij meedragen. Dank u wel voor uw genade en laat ons zo leven uit die genade. Dat we de kracht van genade ook elke dag weer zullen ervaren. In wie we zijn, in wat we doen, in wat we laten. En we bidden ook elke dag weer om het licht van uw evangelie. Dat dat schijnt op ons handelen. Want we hebben dat zo nodig, want als we dat niet hebben, dan zijn we blind en dan lopen we helemaal vast in slachtofferschap en daderschap. Wilt u ons zo helpen? En wilt u ons troosten op die plekken waar we troost nodig hebben, omdat we daar zelf misschien schade hebben ervaren? En wilt u ons wijsheid geven op die plekken en die momenten dat we onderscheidingsvermogen nodig hebben? En van ons verwacht wordt dat we aandacht hebben voor veiligheid. En wilt u vooral ook geven dat we hele goede werkers zullen zijn in uw wijngaard. Dat we mogen zaaien, dat we mogen snoeien, dat we oog zullen hebben ook voor de vrucht die u geeft. Dank u wel voor wie u bent. Vader, Zoon, Heilige Geest, we prijzen uw grote naam. Amen. Amen. Dankjewel, Esme. Mooi hoe je de combinatie van zorg en zorg voor mensen en geloven, hè, kerk zijn, combineert. En daarmee vertrouwen op de kracht van genade laat uitlichten. We gaan ermee aan de slag. En ik zou zeggen, wij gaan afsluiten. We hebben een laatste filmpje, kleine video. En jullie kunnen tijdens die video kunnen jullie die slotvraag beantwoorden in de chat. Wat neem ik mee naar mijn eigen plaatselijke kerk? Naar mijn eigen broer en zus over vertrouwen op de kracht van genade. En ik hoop jullie volgende maand weer te zien. Tot ziens.
Thank you.